Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Goed, we balalas maar mooi studi. Tapo na tiga di de woko 28 juli 2021. En hier volgt wie tapo na 99.7. Ja, we zenden ook uit tappa 8.5. En natuurlijk ook toe tapo a Facebook. Ja, hoe de live en tide wat een aantal sandu aan die nemen door bakanga you. En ook toe wie ook kiezen gasten die in je studio, ja, die ook toe o takjang hadden. Maar ik heb balai die gwenala se, PT associé edo online, tapa FM, tapa TV, maakt niet uit. We balai die gomiti alles sama wie spelen tapu die de ook. Het is lekker zonnig en niet aan konde. Me denk ik dat ik denk abi mooi weer toe naar buitenland. Natuurlijk, ja, bipiki zo ramp en niet bepaalde delen voor Europa, met name België vooral. Duitsland ook toe abi te kampen, Angadati, Nederland in mindere mate, maar toch. Sanimiti, want we samen naar piside. Dus we kijken naar die nog steeds, ja. En ja, bij China ook toe die overstroming treft. Voor je bija uitzenden, ja, zo bij beelden uit Mexico. Dat is nog niet helemaal bevestigd voor ons. Maar dat zijn allemaal zaken die Holigon tapu bezig, los voor na corona jojaini die algemeen na a boosdoener tapa moment voor bijna ibi ogi die pasanono aini gon tapu. Maar ja, dat in fuzade en we hopen taki bete do baka ding visitea. Maar welkom nogmaals zijn ja Kintaki bagi di tapu na di de woken. Ke fam taki kaba wabi tu gasten later dat na de data alleen di na komis sawo abiaso di wota ke ngading aba a corona vaccinatie mi piki afesi. Dus die de abia ukasi fu telefoon kom fu zeno een bericht aan Facebook en een vraag fu ook toe aan de zijns per app of per sms, dat alles mag voor stel je vraag. Natuurlijk wie abi vragen ja zo, abi vragen die obe kiezen eerder afvisie die wie o stel ook wel eens maar ja maar yo abi ruimte persoonlijk en ik maak gebruik van omdat zij wij doen die zie onder elk rover en natuurlijk sabi algemeen alles maar sabi ik buskone sama weinig voor gotekia vaccinatie. Ja, die er nog tapa redactie de maar taki wan toli voor bepaalde wokopesie die inopoi kan je verplichting maar na verplichting bika voor awoko basis taki kwam hij vaccinatie bewijs. Ja, en ino wan go vaccineren. Dan a verplichting de bij nee zeggen verplichting. A basis zeg je dat kan hij verplicht je voor go. Maar wel, awans ja vaccinatie bewijs die dat was zo toe. De wat dat was zo toe bacht je teken voor kona PCP wango, maar toch na PC do. Isi, maar a vaccinatie zijn usap taki vrees jani, usap taki misinformatie jani. En ala de sande, o ani yepi
futaki de dati komoto aini. Door fu kai de bus konde piki fu di tekele li tapa gebied fu data die sabi de sania fa de sania don die ka plus uit you ook toe fa de san de en dan wangi daar ruimte die de en wangi jou kasi fu telefoon rechtstreeks aan die en stel de vraag aan dit taki na bagi dia sa bagi die wanyai actie dus ook jou kasi tijdens we doen na interview kan je altijd inbellen voor stel je vraag. Maar daarnaast voor jou door een moment de want de no kwanya studio te dan wani taki heel snel want tot aanzani bigise kai se vi ka belta pa nummer 485871 485871 of je is nou een bericht tapu aan nummer 87885447 87885447. U begrijpt dat je al palani kai amante ja zo. Eigenlijk de matakina noodlanding, ja. Hij nu aan voor de Romein voor Suralco dat die vinden plaats. Gem dan hij nu een persbericht dat ik in Zuman dat hij was 6 na 206 voeding die bij Komotas Zorg en Hoop en abegwe richting Stoelmans Eiland en Matera Bakadja op Kobota Doti da kisi motor problemen. Wisi fa de check de motor fosi a upo dan tokuso diafe ne polo be de mami king aswade azwali bi de solezi e opo ko sonto Matera mate opo gwa wo ko fa pasi degwe da evita ki nono samie shwetia na normal shweti isabi. Dus wanneer upload no be wani abia fu meke wan note landing am Mantea en locatie die ateke fu do a note landing na baka paraname ape e ke van piki ai ni wan fu de Romein fu Suralco abejang a fevi sama ni intussen helikopter go teke de sama de chai kong a foto fu chai gwa data fu luku fu de no kisi manke en wender an ala de sande no de dat de pikitaki alading instantie die moet de op de hoogte te de sotu ongo kuya vene pesi of te de sotu zijn ya vene pesi dan de pikiden kaba ja zodat hij de kan doen ondo sukugo mofa we mweke di zama lasi di bidang afosi peshu gi masa garuga antangi fudati au pala ni na bumbu manke ya kisi futakenzo maar anyunsu na taki wau pala ni fu gem a Matea so wan 6 na 206 die be komoto a Zorg en Hoop a Matea taki ai gwena se fu Stoelmans Eiland daar no do piaigo a kisi motor probleem en dan a meke wanting wan noodlanding en natuurlijk a schade de fusi angai ai na tapo au palani di kai yazo. Zou wanneer luko ook toe snel na a pisitoli voor a nationale assemblée SD. Natuurlijk, dit zijn die zaken die ik altijd hier aanhaal. Ja, een belangrijk idee voor a huishouden van a overheid deboom. En los van feit dat je huishouden deboom, maar er moeten duidelijke structuren ingebouwd worden. Dat sani die a overheid teken tapwing dat die sani a we doen dat a overheid te doen tap op dusdanige manier dat die moeilijk na ikwaini fukana ikwaini want is de uye de parlementariërs sevi actie aandacht ja die a college geld voor de studenten voor Cuba. Usap dat die vice-president Sudona begin dan mino sabi fu ana two of the opalani ja charter fu meke studenten di be kwasa na mino sa fu Cuba studenten be jai ni mam sapta kita ke wantu studenten fu vade kaya kondede ook tu na data san de studeer milasha konde ma kai ta pa kondede dan a vice-president uit de eigen middelen abe doe de san de ter ondersteunen voor de studenten die be mugwe. Isi fu be se kau palani fu de gide moni na maar
A overheid die teke de verantwoord de ne tapu. Die meke afspraken bikate de kone e bieden beurzen aan. Dan sani de die akone etaki oké, die zien als Samir dek. Maar je eke staat moet dek wapisi ook toe. En waarschijnlijk mee begrijpt dat ik student, ouders voor de studenten, ja, wapisi pe kon en ai die ook toe. Maar ja, mofu meke altijd ai ja staat sana kon je vaak genoeg, laten we dat zo stellen. Die nee, gewoon je afspraak. En als je afspraak mi beta ken kaba. Mi sabi dat je regering ja ke vader no san je moeilijke ding. Teina abia money fu dai yo sudai muliki dat ya pike vide ko taki papa mubai wan sko buku ata wan de kon taki amulayo lina wagi vien bika iregwa universiteit afro jape baka amuvende wan koto wan pikin du vien easy dus maar dan moet je even gaan kijken voor zeker sani boom voor party sani poti pap mbegi wan to wan is taki msabu wan sama ja fenya money vien dai pa cha ni faki abuntu omdat da isabi sai wani do da isabi da ye puis money poti taki asani ana disi na sonyo du isabi ma we begrijp a money na ipiso de problemen ipi mo a money die moet doen sani maar het zijn wel bepaalde dingen die je taki van taki Fau kafika sen a konsofara. Want de studenten no ka jana luko afin taki ijai ni wata konde kaba. Ai duan sen yangai. Izi, ai duan sen yangai taki ano makalagi ye misi fami, ye mesi osu. Isabi ni en dia pe bakane mboko de mujai ni na money. Daya mapa ifusiko, daya mu meke examen ye lede ale CV no sa fulancho meke money over fi maar doe mee na examen. Dus deze dingen moeten voorkomen worden, vinden wij. Ik vind echt dat de Sania zo moet voorkomen. De studenten ook aan Janda dan. Bijna na gaan taki omen taki fossi dan pas asanye koront. Look, a vice-president keur als een goed kaba eerder. Maar a financiën die maken over, dat loopt nog even vast. Natuurlijk aan de onwelwillendheid voor een minister voor Financiën, maar de mij tak jaba a structuur voor zorgen dat je money doen aan daar de piki. Vandaar dat met taki alles aan die moet worden meegenomen en niet tewe met je plan, tewe met je beleid, tewe zijn de piki. Fade piki ook weer kiezen de money. Tapu welk termijn. En dan dat je money kabana piki na of het de bedrijf dat taki de nou make de nou nemen examen afvoeding voorzie dat we komen in actie. Die dingen zorgen ervoor taki zo'n piki bijna hij studeert zeven maanden, hij studeert. Omdat jij niet rust, je moet jij niet rust tegen studeren. Bijna no me boko je de fusani en voor de piki kisi wan beurs aan se evita pa de piki baka aan a beurs dan me vent dat de momenten ja moet vinden plaats. Look wat afisa president moi so bon voor asama do you me asabi fi bi ovene. De piki bem gwe misa bi ete vorig jaar ateke opalani pa opalani ki de piki den gwe de teke money teli money gide de mu gwe. Isi dat voor een persoon te dat hij doet, dan vind ik een verantwoording van staatssevi. Als staat moet doen alles eraan. En ik heb je natuurlijk, als vice-president, Agi aan, Aini ook toe. Ja, oké. Isabi, Agi duidelijk aan per goedkeuring, Agi. Aini Azani taki de sama mu kiezen aan ondersteuning, tenminste de studenten beter gezegd, de moet kiezen aan ondersteuning, isabi, maar abisi voor amoni dan amang lopen piki zo traag in de kita kan bagi di hallo. Je kabinet, welkom, Alassane Boom. Ja man, hier zijn we aan de stad. Akonde ya toch, sana mano mandayen baraki. Kantayen godai. Kona de saya sal prashman be bari aron. Te aron be alikama. Meka konde be lepimo.
met je de wet maar bij me konde lepi moda de maar bij kan teke onafhankelijkheid. Maar konde no go no one page because mi ko boro ko shiburi ki wagi berei wan kurikel berei sorry dat mi kai wan kurikel wat triplex gi bruisel ana buliki wagi ise dus de man den wakti mo me ka konde de lepi ma de mama embala idae go idae ko na wet ma idae konde mana ba kama is de ne ko wan na YouTube fude ba kama konde ja poi a corruptie met het ja poi ba kama maar corruptie komt overal voor, toch? Of niet? Dus dat in de want dat je kwam zit. Oké, abo. Oké, even dat je tori, maar go in tabafra. Maar men vindt dat corruptie er komt overal voor en vandaag aan de dag voorbeelden te over in die zin dat je de regeringsleiders kiezen. Maar je hebt connectie aan het buitenland. Je kan altijd afkijken. Je doet precies samen. Maar je weet wat goed is, toch? Je sabi sambung. Je moet man gome en je gon tapu. Je onderhandel je taki aan de regeringsleiders. En je ziet maar je doet dit aan. Je ziet maar je doet dit aan. Dus dan in principe, dat die nog bij de gaan probleem zo. Maar wel ook toe. Wel voor dat die regeringsleiders dat die zou wat niet doen. Zou wat niet doen die we konden. Ik heb politieke man. Zou wat niet doen. Je begrijpt? Maar ja, mijn man go helemaal eens voor taki de ma poi. Maar natuurlijk je begrijpt zo samadje taki de ma poi toe. Bika voor lange jude om jude onafhankelijk kaba. Nee bijna. Agena begin van aan jude. Je begrijpt? Agena begin van aan jude. Maar terwijl we zouden stappen verder moeten zijn. Maar inderdaad corruptie. Awan gaan problemen in die konde. Daarom is de afdeling ken ik aan mij bellen, maar ik taki constant aan versterken voor de instituten. En soms we kiezen politiek man, niet beter kan wel easy akaba we kiezen politiek man. Maar los, is dat een man die nog jij in die politiek, de hele de parastatale bedrijven, ik heb zoveel voorbeelden hier gegeven. De hele man. Isabi ade man ja den zogenaamde deskundigen die jij in die bedrijven, de maar goluku de san niet de maar doen. Maar natuurlijk kan politiek man, maar dat je eenmaal wat voor maar altijd ja wat voor maar maar je ja niet. Maar een borst voor wie ik is aan man natuurlijk dat je a politiek de ke voorbeeld en de man zegt je hebt voor sikas aan ik ben het helemaal eens. Maar als we inderdaad verandering willen brengen dan wie ik is aan man moet je veranderen. Alleen je de sama die go bij vaccinatie bewijs ding. En voor jou ik is aan maar holy standpunt dat je nee koop niet om. Of in ko haar niet voor bij vaccinatie bewijs. Meer teken of meer teken. Dat is jouw mening. Je begrijpt? Maar op het moment dat één was maar ook trigger you voor dat je ko bij vaccinatie bewijs. Nee, happen nee go. Dan ben je dieper eraan. Dus hoe kijk je de politiek man? Ik begrijp dat. Maar wie is aan maar zeg je heb je een bepaalde attitude. In elkaar gaan we dat je man doa wo kogi officially go naar bedrijf daar maar dat ik dat je zei regel om mee bopai. Ita maar mooi daar maar dat je nog maar die 130 jaar dan broer no de. Maar dat je teken dat je langer in jama. Zeg je walk om mee naar corruptie. Of hoe je going no one time rij omdat je ziet een meisje of je vrouw dat je wenking. Dat je idee met je logo aan vastgia boroi. Ai shitigi to, ai shitigi. Maar na de fanafiti sanja petu. Die werd doen meke na kone na idai tu. Bika fi gwen yare gevala de ta want apu da iberto do wan de tu. A passen si jong wa bien. Je ziet, zo ik kan ook wel niet op verschillende vlakken. Fusitaki, wie ik is aan maar die aan niet ook toe. Maar natuurlijk de politieke leiders ja de TV. En dan begin je een bon voorbeeld daar ben ik helemaal eens mee. Isabi,
Fuchsia a daadwerkelijke verandering die moet komen. We kunnen sana. En dat de man stippel de lijnen uit. De man versterkt de instituten. Ik geef Kenny Lobitaki. En dat zal ervoor zorgen dat je inderdaad boemboe verandering qua we kunnen. Ik geef dat je corruptie zijn in alles ja die. Alles onder het tafra chuku even in de plaats. Maar wanneer je sterke instituten hebt die kan sidesani. Die kan op het tabu tegen de sani, dan minimaliseer je het, de mabiotaki dan. Je solugutaki en hij komt zo vaak voor. Je begrijpt? Maar ja, dat zijn allemaal zaken waar wij moeten werken aan Surinamers en voetjaar. Maar zou je taki regering, solugutaki de sani, ik heb atoli voor de studenten, ja, de sani ja conformo. We begrijpen een moeilijke situatie, die akkonde jij niet financieel, maar echt. Solo dat je de zijn in de plaats woont. Ook was dat voor NVB, hoe dat je ook toeka. Dat je uiteindelijk het zijn de mensen waar PU moet de dienstbaar giding. Ade, to a diepe ving, want dus mama gebruikt a bus omdat overheid no paai de maar op tijd. Dus alles draait om a gedrag voor wie overheid. En wij vinden dat verandering moet komen. En dus zo de 1:30 aan konde nog steeds kind kan gaan die live tapu radio tapa 99.7 FM en natuurlijk ook toe hoe dit op Facebook en tapa TV en ja herhaling 8.5 kind kan gaan die hallo de nabulijn nee hallo ja ja. Ja, zometeen kunt u bellen. Die artsen zijn reeds in de studio. U mag zometeen bellen. Ik ga een sein geven daarvoor. Goed? Ja, u kunt voor nu neerleggen. Want ik ga ze even introduceren en dan kunt u uw vraag stellen straks. Nee, u hoeft niet aan te houden. Ja? Oké, bye. Goed. Oké, goed. Mekke wat samai bel ka voor actie. Ja, maar bieden data ja in jouw studio ik van betaki. Migi aan dat tide ubo abitu data in jouw studio pewotaki abana COVID-19 vaccinatie en nu kon de asan jawa heet hangijzer eigenlijk ikataki. Alla soorten verhalen je in de eiland te komen. En today maybe sorry. Mevrouw Cynthia Alendi in jouw studio en Massa Erik Commis. Ik denk hem spreken en boom uit toch? Nee. Commissie. Commissie. Ja. Oh, we hebben daar minoski via boyage. Oké, goed dan. Hoe sabi dat die precies. De taki a manenge altijd naide dus we beginnen manenge. Massa Erik, mi mag de zo vrij voor taki Erik. Welkom aan jouw studio aan de Fufosilesi. We takken aan jou ja zo. Juna data maar zo to data you want to sabi wabi verschillende soorten data. Soorten data na you pilisisi. Ja, me bala las ma wa odi bakan na ya. Mina ipa bala taki Erik Commissie en mi de wang osu data. Maar boiti a osu data mi follow van opleiding ook toe. Bij de kai publieke gezondheidszorg dat want taki. Wij luku een gewoon patiënt per papul, maar eigenlijk sana de sani sang ikan do anya samenleving sang kan make a gezondheid voor a samenleving kan verbeteren. Anya a verbanden dan mi woko ook toe na tuberculose programma. Ja, olanga i janya woko yakaba. Mi studeer af 2006 en mi woko wayali na medische zending pembe de belasting malaria programma en bakadati mi begin daar mi huisartsenpraktijk mi van poli en vanaf 2010 mi de belas anga wokabeo pembe de tuberculose en vanaf 2015 tuberculose anga HIV AIDS.
Oké. Missie Alendi, dat menga itaki wantu lees kaba, maar toch a boom die den sama je alikita pa moment. So to data you PDCC, ini so to vakgebied idee. Ja. Mi wan balas ma wa auditu. Mi na wa osu data. De tinke van dokter commissie taki. Maar behalve osu data, mi sefi do public health, a publieke gezondheidszorg. En mi de so to data ja. Te luku publieke gezondheidszorg, dat we luku unai luku patiënten wat je qua poli. Maar we luku tasani die abi invloed dat alibi makanda fui. Dus ze mo bigisani. Dus ana zomaar ay wo pa be oké. Ja. En dan ben je moe area programma, alle de dingen heb je doet toe. En behalve dat mi doe een speciale opleiding. Mi denk anya verband ja boem voor taking voor vaccinatie voor de pikinenge, de baby. Ja. Dus mi na was gecertificeerd consultatiebureau arts. Dus des spoite de pikekisi, alles wat je doet tegen je piking wa consultatiebureau. Awasan sami doe daarnaast toe. En mi ook bijna la pensie, RGD, biologie, medische zending. En mi hebben mijn eigen poli. En anja poli apes, maar kan bevallen. We hebben consultatiebureau, dus pikininge kan ik een spoitje op toe. En mi doe mijn huisartsenpraktijk. Oké, mi zou doen dat mi live vragen, o kiesie vragen eerder ook toe qua initiële die vragen die we aan stel, maar worden we zodanig dat mi wangi toch deze maar ruimte, dus mi nou hoef die stel die vragen voor, maar tussendoor deze maar kan je bel, dan we doen afwisselen, dus maar je bel, mi even stel vragen. En nummer na 48571, maar toch Kim, als je vraagt ja. Algemeen aan vaccinaties aan jouw wanneer actie massa commissie. Sana doel precies sang a vaccinatie die de taki ko kaya COVID-19 vaccinatie. Samu do pili sisi temio go teken te de osutumi si angin. Ja. Nou, een boom actie. Voorzien pik ja a vraag ja. Kan ja boom voor utaki. Zij de a defano dus te ja a ping. Ik heb alleen nu kata masabi. Ja. Alasama sabi voor asiki COVID-19 die eigenlijk na einde van 2019 asiki komt. En afasi fa asiki ya party na gon tapu. Kwenke wansiki die is taki wa sama ikishen. Kon chai pite dati vigilati de achosu e futu missing. Waardoor eigenlijk is het maar jo kwa nya de achosu de kon weli en vigilati fu sama de fasiki. Dus changa no unabi desi gi asiki aso. Ala den desi di de ye de taki na fu boso denka gidi egisi ma asiki sevi desha de gen. En eke le limange desi sama ge behandel sama wan fasti fu voorkom dat we tak fu meke ya kisha siki na fu teyu gebruik wan vaccin. En dokter Alain die tak in kaba fu de pikinenge want to taku siki belde die eigenlijk de be dusanyanga de piking dawan be malengi en na dati meke de piki ya de pindaki te you een kisha siki dat ja do de sani jangai sang a vaccin na sang vaccin du teke en isabite a siki ya kwa ini siki da isiki wani fetchen en a feti di siki wani fetchen isiki o meke wantu sami apo kayen anju katong made kayen antistofo kayen kim chen ke wantu su dati isiki o meke di mu feti a virus ya maar voor die virus kon isiki abe sabi gwenche da eigenlijk zo'n lazy yo lasha feti en dat ja de sama die esi den dede so me sama kan de siking meke fu su dati en ja dede sa vaccin do a vaccin ja kwa ini siking da ai gei enke na a siki kwa ini siki ma na siki da you siki no o meke den su dati dat wan taki te ik tek ja vaccin da desu dati ja ini siki kaba da no ja siki se efio kom
dan anano fosha ugo meke. Want dat de beja pe kaba en dan yo fosha begin vinden kan voor paatje is ik dat de fetje. Sa vaccin doe je, den onderzoek den vaccin en de vinden taki en de vinden dat de sama die teke vaccin efu i kon ai contact aan a COVID virus a kans taki kishen ade minder, veel minder. If you look at sama bijvoorbeeld die nog teke a vaccin, je wordt een groep sama die nog teke a vaccin, je wordt een groep sama die teke a vaccin. Dus dat je een groep de sama teke a vaccin, minder sama op kisi COVID. Dat want dat je minder overdraagt. A tweede sani zou je doen dat je winsi je kiezen en die vaccineer. En nou doe je giso, en nou zie je zo erg. En a derde sani, na taki a kans taki je dede is veel kleiner. Dus eigenlijk na twee poti de tusani kon zeggen als dat we weten hoe taki oké, tea a vaccineer, a kans taki ikisha siki amohei, tea vaccineer, a kans taki isiki erg amohei. En tea vaccineer, a kans taki je dede amohei. En temi luku de sande, dat eigenlijk dat makkelijk die kabataki sanabos luid die teken. Ja. Oké, hoe jij dat na zeker algemeen doet. Ik heb belt op 485871 of de berichten ik van de coalitie ook toe op 8788547. Ik kan appkom of sms en natuurlijk we stellen een vraag aan de data ja zo of inbellen op 485871. Dat alleen die massa commissielegging mooi uit, maar je begrip die den sama die etaki we even mi de ja pin maar toko so mi siki dan fusai de dan mo betem tanzo So, eigenlijk dokter een commissie taki en kaba taki inderdaad if je teke a pin en te we taki a pin en a wana mo im teke volledig ja dus im teke den toe dan ik kan kiezen sikete, toch? Maar nou een verschil. Een verschil te pin en te pin. Ataki, hoe skin, we krijgen uw immuunsysteem. Ja? Ik wil dat je denk allegre voor siki. Wabi wa allegre aan jou siki. Zolang we siki kwais, dat allegre de zo dat we op feti ding. Dat is alegre, son sama alegre voor een swaki a boko, sabe assim que ha efeito, it, ai boko alegre voor helemaal, dat je maar feti mon sefi. Maar alegre voor ape, anai de altijd actief. Alla siki, dus alla sama de ko feti a you, na wata so tu sudati, ogo feti specifiek de pas nee. Dus ko taki, if utaki a COVID siki na sudati de lebi of de goon dat jabi baka puntjes ja a COVID de sudati fente de kwai siki de fetima fe dat de goon jabi baka puntjes dat ja kwai siki da legre fiu om meke preciso goon nga baka puntjes sudati fu fetini. Dat sai passar. De CB já pete. Dus als pasta a COVID komt, te de man vem quando dan fosse, algo me que den goon en nga baka puntjes. Ai teke ting. Dat so sama. Te fu de sudati fi kaba fu seka taki jabi goon nga baka puntjes. Dat is sikite, dat de man fali aan kabate, want dat eigenlijk de sudati fi ade. Dat so de kan meke siki bumbu de ka kies efi. Want te fu de man fi kaba, ulati. Te vaccinatie, dat we sana vaccinatie, usani taki o a COVID na goon, de man fi en goon ga baka puntjes, dat we meke precies zo goon ga baka puntjes, maar mo swaki wan. Ja. A tangan que a COVID joko, mas wan swaki versi fe. Dat we poti guanya siki faswa.
dat is een vaccin. Dat je kan je zieken, dat is dat go, dat we go begin making, a go, anga, zwarte puntjes, we making, dat is zo dat voor mij. Dat de make one love hoe kaba, maar wat is zwaki, dus dat is mijn zieke pikin zo. Dan heb ik het tekentje vaccin, je zieke pikin zo. Maar jouw zieke erg, omdat awan zwaki wa opoti, en noem voor make de allege fi, kaba make de safe zo dat chapi. Dus dat is na voor je wat dat Tede make kawa, de nou go see mo, de kapek. Ready voor je. Dus dat je echt de COVID go, dat de takje kwape go, als ube de yakaba, dat de vallen aan direct. En daarom dus je kisha siki, zo erg, je kisha siki, maar je siki zo erg en je nou de film. Ja. Dus dat is een voordeel. Helemaal. Hoe kan bellen, want mijn fout dat mijn hoor aan even bezet, maar 4858771 omdat ik bij je antwoord, maar is volgende keer dan breken we gewoon in 4858771. Ik kies een vraag tapa app ja zo kaba. Denk osu desi go na beller is kita kan bagi di hallo ijai ini. Ja, mevrouw de weduwe. Ja. Ja. Stelt uw vraag, gaat u gang. Ja, ik ben gevaccineerd een week geleden, maar ik was bang om te gaan vaccineren, omdat ik 70 kilo woog en nu maar 46 kilo. Dus ik ben eigenlijk erg mager geworden. En toen ik ben gegaan, heb ik duidelijk gevoeld dat die dame me heeft geprikt. Is het normaal? Ja, gaat u gaan. Ja, het is een kleine prik. Ja, je zal wel voelen dus dat er ja, je zal wel voelen dus dat er een prikje is gegeven. Maar het verschilt eigenlijk van sama tot sama. Van je ervaring bijvoorbeeld die micro teken mi prik, eigenlijk heb je ja vrouw tegen mi tak akaba prik mi, berike tak no prik ook. Dus na pijndrempel was sama, maar het is een heel een pikinaal, dus ja denk ik dat als dan je nog een probleem. Ja? Ja. Ja, dus mi denk ik dat ik die tweede prik gewoon die behalve a prik a pijn zijn vier bijwerking. Oké. Nee, maar die Anna is zo klein dat het niet zo ver kan gaan. Oké. Dan als u tegen elkaar, dus tegen elkaar let op dat ja. Oké. Ja. Oké, goed. Ja, alleen die Jani ook toe. Dus ping voert dan even naar het punt van mevrouw. Bifasi van im soetweng voor als het toe bunto. Meestal, ana asutubung, alles mij verschil. Zo sama pijndrempel mohi, zo sama, is jouw pikisani, de balikaba, toch? Maar ook hoe zieke reageert daar vast. Soms sama ik is spoiti, de allergisch kan de skin kan zweren, omdat tede me kas a vaccin, ana een geval dat ik a pikiman wandeni, de me ke men stof woling fatambu famu, jako anga skiamu activeren allegre fio, en die kan allergisch ki desenha petu. Ja, dus bijvoorbeeld ik kom uit een allergisch familie, sabe? Ik wacht, ik heb een eerste groep voor de data, ik wacht even voor de kutaki. Van de familie voor mij die allergie toe, van de reageren.
fosse mistake go take the spoilty for me. And ja kisi next. No one sani me afi no one pay no one swearing next. Mas soms aan mij goed, je kan niet hebben allergisch even, ik van mij zat ik me allergisch. Oké, even, we gaan naar bellen. Kita kan apa nih? Hallo, ijai ini. Prakash, we Arki. Yes, het is niet mogelijk. Die mensen gaan ook op de 5 gaat de boot toe, moet ik als ooit. Of dat de schoudernommer, dat nummer willen we afgelangen in de water. De binnenlandbewoners zijn nu aan het dispositie. Alvast met dit, je hebt basias, je hebt kapitein, de man dat hij, if de man op kan de man voor de dorpen, voor dat andere ding, voor kritiek vaccins. Maar morgen voor de was if de man nooit hebben mogelijk voor te gaan tap in boot toe op dat, zoals dat is schouder. Okay, thank you Prakash. Yes. Zou ook die antwoord daarop? Ja, eigenlijk een akam. Maar ik heb ja ongemak toch? If je kies je boot, dat betekent alles maar die moet go alles zo te voelen aan niet. Dat is nou enige reden eigenlijk. Ja. Ja? En dat is nou enige reden. A privacy. Isabi film go ja pe boek amo lang abe. Dat is het enige verschil. Anders heb ik het ja, en massa commissie, een mooi idee dat je zeker een voortouw bent teken door het traditioneel gezag, te weten dat je bij specifiek muziek kon doen. Ja, nee, en inderdaad, kan je de man ook hier waarheid naaien. Dus kan je die feit dat je niet kan opbouwen. Bali. Maar medische zending, eigenlijk organisaties zijn die bezig aan je binnenland. Die bezig kaba. En aan ding Basia kapitein. Gama voor legde uit eigenlijk voor dat je de samen. Wat eigenlijk ook ben dat je naar bigi maar Dr. Alendi mi angamantu tabu skonde data. Jushi asania da u kaya de konawang. U forum wakru en dan u kenki pakse en eigenlijk u potusi even dat pe u de van nodu fu yepi pe u de van nodu efu umgota anga den basia anga den kapitein u taki ook to anga medische zenden dat die wie u de bereik. Ja. Ja. Oké, een vraag die u bekisi via eerst na ala sotu desi de kaikong isa dingi bita angala de sande wa data mama buskonde pikintu zaptaki so yuwa so dingi bita ye piwasania falta pa mingi de tuzania de decidem minha coisa de decidem bom de bom fu dingi fisking o gwen anya beneland also den decidem we dingi dem mi kweki como mi an kele juga sama ku dingi de sande tu ma isabi a picking problem di minha bina taki COVID nata de akom dan vi mu me kon desi dai taki ai desi COVID dan da bena ka taki e ko sama ma e ma dingi de sande boom ma im te ka vaccinatie ook toe. Dus ik denk dat we kabusi desi, afa osu desi, dat je want taki asai. De man taki sama mak dingi de sande nee. Boemfu den desi se even die we gebruiken. Na udububa of blad nee den teke nee den meken potja in want tablet. Dus sanya janga osu desi. Ja. 485871 if you want bel kwani abo actie gi data alendi anga data commissie. Ata wana we wachten eigenlijk aan. Oké, gaat u gaan. Ik ga dokter commissie taki dan den busi desi den kaki ti desi di wabi. Abui kan ninguém want ai tanga legen ke fa taki do. Ai tanga isiki. Maar a antistof dus a copy van COVID die moet meke. De deixa penai meke iski meke. Dat je dus dat die moet vallen COVID aan. En zolang die wapja de, dat je bloot voor een adu bubogi Dus zolang je qua in contact aan COVID of voor vaccin,
Iskin nou maar met ja antistof de. Want zoals maar die nee dingen die boetsi desi, voor kaken die dingen vitamine, alles wat vitamine, maar dat ja sai. Ja. Ja. Den a phrase die detaki mensen hebben wat data en me begrijp dat je onderling wabi ook kan die aan data maar ook toe me go vanuit internationaal. Dus amamu vele taki de vaccin die meke bika o so to meke WHO keur wa aantal goed kabata wa dete die WHO mu keur goed. Sama sa dedi wani du sani anga libi sama anga de vaccin ya. Awa mooi actie. Awa mooi actie. Isabi omdat de vaccin die meke na wetenschappen na lelima meke den toe. So men voor na data die meke den. Toch? Die den meke den de test de uit op de tapta sama. De test de uit op de safe toe. Te luku yigo tap wa men data e teke de vaccin. Te luku inaf luku fase fe litia insana ya so. Die eerste groep dus waar die teke vaccin sana. Ah den data. A minister algo right taki nas das outro sani anatu isso aí para ter que asande e fa we wata da de service va de bios poicha pe de possible taki aya maya so de dibi a wata ante que da we mute que da una o teke kan ya bios poicha sefi ala de sona de curso de ele que faz passar pô bios teke na abia fosse wa de bios taki ó não una o teke asanya pe fa mango teke wata o bios sabe sana piki ya ko ikibire sanya pe dus deze man die make sani, die gebruiken de CFI, de onderzoeken. Somai potje me san van, adisi jani, maar lawi, somen don sama sa jani de leli man fuhi gon tapu taki, wa Malaysia san jani taki, wa mansi taki, o asayana wa busani, fu some sama di de nyala, what? Wai te ken so ma a bumbuleli ma ilu kola de san ya ku te ilu kwa insana ya na infection lo Dr. Frida die wo ko ngade san ya ilu kola de san ya petu to ya bisma di special da ti wa de ilu ko da in de lab de ilu kola de san ya petu da so men don sama san ya higo ta pu ya ta ku apo ista ke ya san ya so na fukiwi bakatu ya la o dede da de tekentu me I want veel aan Ja, nee, en eigenlijk dokter Laren, die tak in kaba, weet je dat daar, weet je kerst voor jou, maar dat je wan dit is. Anga, maar dus ik heb libi sama, im actie heeft dat gezegd dat ik dat wan niet dit. Adada die ibe koning, en dat zijn met dat ik janga no weten, de patiënt kwam. Wees kief je laat deze gide de vertrouw, toch? Nou, zeven dat tijd, toch? Maar je hoeft dat je van vaccin dat we van die vaccin hoekie nee, toch? Je begrijpt deze mataki na wan nieuw sani en eigenlijk doordat die alles zo toesani een potje internet dat wij pot die house heeft hij falsificaat voor dat alle de san de meken de san jij fresco maar te luku bunto deze massa ik kwam aan de fake news toch. En dat je de episode maar de meke fu babari toch. Maar if you look te met eigen maar met dat bijvoorbeeld if you go by one jari toch. Dat je nou gewoon dat af met je acte gito aan notaris je go. Ja. Omdat die je gewoon samen die sabi. Dus en in nou dat EU if you go dat je go met je contract. Te go lees je de artikel toch. Dat je ziet dat je de potuan sani enke asani gay waarheid. Maar die jullie sabi voor lezen, te lezen door mij dat oh no asa maar na call. Om even voor de artikel de mij lezen. De begin zo mooi. Goed no een artikel de. I go a Facebook viral te de taki. En dat artikel begin zo taki. De sama die de volledig gevaccineerd. De patje delta variant toe. Aso artikel begin. Maar deze artikel te ido chaudos dan a piki later de skifi daarbij taki de sama die de volledig gevaccineerd if je betekent Pfizer dat a kans taki bij okisha COVID ay komen voor 95 go naar 87
vous demandez d'ailleurs article de metaki bijvoorbeeld taki a kans voor kisi a COVID aan a delta variant a de verhoogd aan a 7%. Abio erg zo toch? Maar dus de mij potja titel zodanig dat jij trekt je aan. Dus dan nog dat laat maar vaccineren geen no te vaccineren dat ja een probleem. Want dat je pas dan maar nog te lukt dat je deze maar je do aina zo. Bijna 90% voor deze maar dat die maar die nog de gevaccineerd. Dus dit zijn niet dit maar moeilijk. Pena bron peeteke informatie en wie bron zou wie tekenen WHO of wetenschappelijke publicaties. Bij wat sama igo daar potu ansani data wetenschappelijk ja betalen die man taki asan di potia na bumusani. Maar na ko na ni kranti ego teke sani pe potia pe dan ja is ja fustai. Da je paatje do. Wan mati fumi bumbule li sama. Ana wandata asende wan app limitaki no luko ya so saide me wan teke a vaccin. Mi luko video wan sama di kayen se fi data. No wabo we sa data ka data. Ma wele wa weti asa taki na data. Nya ile si wa email taki si mbetaki langa ten taki asa ya na ibu. Luku ya mikisi wa email for internet. Wa internet sto li bisama wa internet. Luku sa aski fia. Da aslisha bi fita fa internet taki luku ya internet ma po ite ka asa ya so no boom ala sa ani astati dati dati passar de sama ya o dede ala sutu senyali si jaka ba taki si anan mitaki na wa internet sto até que mitaki misa kaya neng mitaki mi na o kaya neng ya mitaki lupo asaya ne miski nem taki ya si taki ama pene egi senyali si no até que a internet taki am kaya ne ma ense wa kaya ne na so to bo weisha mitaki wa tutu internet ki até que o goia o gona a telefone Ivo mevrouw Aleni kita kan bagi di hallo. Oké. Ja, maar genoeg. Dat ik weet. Voor kort terug, was aan mijn actie ja zo. Je hebt een vaccinatie, mooi en waar, maar we zitten aquí verschuiven even in de plaats aan de verschillende varianten. Sana BBJ gitaki, temi teke no, we zien zo toe even naar Paramaribo variant kom. Mio de boom boom angin, mina usiki tu misi door want ta variant, de mutaties die in de plaats. Así que está bien. Así que está de machanga no den de variant die de vaccinatie doen boom. Maar het is belangrijk en dat na zijn niet met enkele koe tegen de samataki den teken vaccin. Voel je de samataki ja teken vaccin, je ziet de teken vaccin in Weeman Kap in Washington. Maar als dan je doet maar, even 70 tot 80% voor de samataki vaccin toch. Dan a virus nou vindt de kans voor paardjes zeven samamo. Dus op een gegeven moment dat kan dus iets anders. En zij leggen a virus muteert dat jij verandert. En jij vindt de sama ik ga sama. En dat is dan wat reden eigenlijk dat je om snel te vaccineren, om snel te komen op eigen saniaso. Even voor stijl, maar dat want je om snel te vaccineren, ook als je nou de ginyong variant. Ook als nou de nieuwe variant, op een gegeven moment, in geval jij niet ruimte ja, zo dat dat komt dat die hoe jij voor vijf sama, dat toen sama na me vaccineer, dat virus een paardje aden die sama pete. Maar komt dat die voor vaccineer, dan awan sama pe, abia virus, maar a kans dat je besmet hoe de heel klein. Dat is tot 70% kleiner. Dan a virus of ding, maar op een gegeven moment, bakwan tu de virus a de moise kira maar dan let je op virus of ik dus apoi pa die was amamo. Nee, na apoi ontwikkel nieuw. Apoi ontwikkel nieuw. Dat is na, want dat virus a biu van nou doen. A virus se vina noti. Eigenlijk de asiki die wesiki. Na virus is ik zo. Na de Japan is ik a reactie die is kege in het nee na de klachten zou ik kiezen. Yes. Kita kan bagi di hallo wie jij niet. Heel snel, Prakash. Ai, Kirkan. Lugo, asal wawancara konto, lugo wapete filmu po tapayani. Bena yari disi e fusi dat benan bonus newa fate. Da saya ke trayari de mamusku ngawang film. Kita betul, de mamu drai tap de dor pu tap ental
Chinese taal, Muslim taal. Enfin, il kan er fenomen de Foucault voor bepaalde psychische bij een bijzonder zomaar. Sana sikifa ontstaan, de sanis moest komen met demonstratie, waar door hoe de man moet apprendre, principe dat wij verzameld of werd vergaderd. Afwacht me denk je naar de samen, die zie de man moest de opperklasseren. Ik ga denken dat de man kan vaccineren. Oké, thank you voor aanvullen. Ja. Eigenlijk abigi maitaki a voorlichting mukomo bete even usitaki toch aan wakawan. Tot nu toe, tot vandaag 28 juli. Dit op een laag beetje, zeker in je achterland, maar algemeen buskonesma. Ja toch? Ja. Nee, maar Isabi, ik kan die voorlichting. Maar bijvoorbeeld, ik geef een voorbeeld. De COVID, even met taki een HIV je kies bijvoorbeeld door seksueel contact. Ja. En isabi dat kaba. Neem je dat je veranderen. En nou jij veranderen naar je eigenlijk, dus daarom make je zou je wat niet doen. Door de soort programma ja. Make je dus allemaal bel. Make je weer sana twijfelvrij, sana aride. Make je aan wat ik vaccin. En daarom maar boom ook toe. Dat je bijvoorbeeld de holiday crew toe aan je binnenland. En dat je dus maar taki. Ja, vraag dit, maar wat is aan deze mij taki nari de meke ja, want ik heb vaccin. De nou kies pikimo. Maninge inama yo kies erectie. Ja, sabi pa de sama vende de sande. Akjanga no al en we look afasi van vaccin woko. Dan eigenlijk ja poi verklaren sande. Nee. Terwijl juist de taki in bepaalde gevallen, a comfort dat die kisha COVID, dat die de gashen niet een geslachtsorgaan. Dus jij die effecten goed, ik heb gehoord dat je niet met je na COVID, die ook Dat kan doen zijn niet met je. Dus eigenlijk mooi de voeden, maar if je want niet kiezen naar juist in vaccineren voor nog kisha COVID. Ja. Maar Samadi, jangan be want we begrijpen de soft launch bij de Moderna die bungi B-man, want dat bij de one probleem ook toe dat de B-man afrees bij de ja bisa maar die beta ki no aan afugo teke be bikada van je dong a COVID. Dus zij zijn nu vrij om het zo te zeggen voor dat ki nou meer teke be gewoon. Nou, als ik ja kon niet tappen zo maar voor teken weten. COVID heeft nou tappen. En tegendeel, COVID bevorderen volgens mij. Kaso de zo'n lockdown. Nee, maar inderdaad, een Moderna, dus dat is zijn overheid adviseert nog voor Die zwangere. Maar zelf even lezen, AstraZeneca was geen probleem om dingen. Maar oké, omdat die is al iets zo lezen, de samai habitum se voor moeite aan salida. De overheid heb je voor proberen voor de kwanta. Ja. Oké, maar zo'n commissie kan je AstraZeneca bijna na nende de samai more vele. Ko, dat is een verschil voor Astra en Pfizer de Yabi de voeding Sinopharm voor de sneeuw intussen ook toch niet sana kunnen. Sana een verschil, want de samai vele AstraZeneca. Sana een probleem. Look, alla den een vaccin, eigenlijk alle tikken, even dat ik go bij bruin brood. Toch? Dat ik ga Fernandes, je bij bruin brood. Ik ga Hollandia, je bent bruin brood. Maar kengi, ja? Soms mij tak je van Hollandia, mos sweeting kufatang, mos safu, mos dat. Sama dat no man, die Fernandes nee, mos safu nee, mos dat nee, mos dat. Dat is eigenlijk na verschil. Na fabrikant die maken die. Dat is na verschil, maar alle de vaccins na safe is aan die doen. Dus het enige verschil na een fabrikant die maken die. En AstraZeneca zijn ja hoeveel die zijn omdat AstraZeneca uye taki Engeland komt uit in Europese zijn toch? We hadden mee geen. Dat eigenlijk ik ben nu aan het zeggen dat taki de sama. Of ik zo boycott. Ja, dat die bij de kabataki wa komt uit ja zo kom ik usando o safe Hollywood sani wa wanya so. Dus dat ja wa hisani. Die kan Dat je pay. Isabi te des kon ja bi on money da di do sade wani.
Dus wat ik in boycott dat de politiek. Roli pete even wapon bellen. Kita ka bagli hallo. Savi, welkom. Jena di data de pai bang oba. Ai go sabe. Bala duet. Kami bekang komitu na te de man na pa gi no da pe ka ko ko na uni. Man na ya do kan ta ga miguan ko de via telefone. Taki. Ye mo to ade. Ma mi ayo ta ki wan kiti. Atani ta de samadu ainya koni ni ataki. De seri vaksinasi boy tak sama teke vaksinasi. Desele nele sama paimon. Dan akan demi kata kita ki no dan akan komo cai tuai palai akan dikata kita ide. Dia mandi dah taki dah teki apa sikaba. Dah. Dan we kokos tak taki dah age ke me dia mandi kata kita tak kawe kita tak kawe kemana dan pai paimon itu tak teki vaksinasi. Dan akan de mundo supabe o que itu. Dan akan demi que no apele como bispal, tak kita o de que foi. Para daqui a pouco, né, falando de que as coisas. Mas me anta aí de um antani. Me anta aí de um antani. E fazer tudo aqui, para ir até a cidade de Apeu, está aqui, para as coisas, está aqui. Ok, que me aqui, está aqui, por ter capim, acaba, que me aqui. De teke. Alato. De teke apinka. Chago. Aqui se couve safe tu. Ok. Mas aí, não. E fazer tudo aqui, está aqui, o teke, hein? Tapi yang itu pasti anak payu pai moni tahun nak kena ju obredi mudasi mas kabatu yang pada kita payu pai moni dan misalnya kopi ju dikata kita ini apa nih ya cepat anda pasang kita atau dia mau lulus atau dia finish cuma kita masih banyak mau dapat nanti poin ya tani buntu tapi ini ke apa ini kopi mereka pampilah saya ini apa ini beda PPN kalau ada yang mau dapat nanti poin da uja da mi to pambira take yo take fonda na to da tanya pe kan tayo taki o abi ku kapi mi be tayo ma taki bakadi mo da wosi we no no ko ika ba tia to mo taki to me tama na taki to we mi awamman mi ai go benja pigi sama patagya na ti posi Doe het. Luko, me onderbreken. I de vrij niet, taki, maar even je een vraag of een opmerking, in gonna opmerking direct of een vraag. Ja, graag. Maar apa? Aku dia aku tak taki. Mana dia tak guna api api. Ma miwani sabi tu taki, pawe taki ya. Miwani sabi taki, apa pas na sanju taki ya. Dia sama, mau sama jangan ni. Tahu dua kan dia sama. Jadi kau mau urus patroli, dia patroli yang urus. Dah obo mau dah orang ni kena urus tu mai kena urus tiga poi. Kita cakap orang. Dah mau cakap apa ni dia pun. Bika pere dia yang apa ni ya. Iya. Oké. Dus eigenlijk kan Maya. Oké, thank. Oké, goed. Ja, data Alandi, gaat u gang. A actie van man, a actie taki, efu. Somente de bete que as poeti if de na service and de do, diu ko onde que taki sama pai fu te que as poeti. E sabe de taki ogidu, isa doen, maar nou lang voor chapon, dit taki alles de leugen nog zo snel de waarheid achterhaalt alweer. Hoe ben je lang teken wat taki sama abi vals vaccinatie. Die me toch. Nem tem taki nas de sama de copier sani me que como me abe denti taki na sama je wo kwa pe se fi de sago do asanya. Ja? Dus dat je wanka want dat meaning dat de sama je spoit je pe na sama di le kwa eat af. Ja. Maar de sama di do asanya so, de sama di go teke a kaita false one. As sama di vanaf het begin de no wanya spoiti, maar de wanya kaita wel, de wanya bewijs. Toch? Dus de sama pe na fustan sa spoitje do. We wist do jou teke. We fustan sa spoitje do. Dus una go teke wa papila da wa teke a spoiti. Ja, dus asa sama taki ape anaku fele fudati. Tem fustança as poitio do daí não wani uma falsa papila daí até que as poiti. A visi já bem o que minha papila safe. Meu, vou ter que as poiti wat me sabe sa as. Maar eigenlijk hij zegt je holy voor de gek toch? Hij zegt je holy voor de gek. Dus asa na pena amu house mati taki de upasi taki o tani wa lopo de sama de taki de que as poiti na pai de pai. Dat zei de meu pai. Ja, en is dat dan niet want Kami na ibo te kenam kaba. eigenlijk waarom gebruik je voet en jasa maar dit is niet want dat je is abi soleil zoals maar is abi teiwani dat je ons aan dat even ons aan dat je gebruiken. Ja. Want a tu even voor de sama voor de kerstpointi
a foja sanya bevende pesi Ja. ka babede. Ja. Dus nou ja sanya pasa ino kan taki na di snarida. No? Yes. Dus asanya pasa skouto onderzoeking me ke ofiga ngi skouto. No? Dat sama doen skouto sabien fasi. Fadio sani faude ya so na bino ambalang. Me yede te kasan de taki data ide demoni. Fu de sama kisi koufet. San de mi avea da mi mbotkan. En Nee. tegendeel. Inderdaad, ala den so to tolide kita ka start save fene money for mino sabi so to Dan ben sabi funds of staat nga some. so tumon. Una bino ambalang ik fa kan na dia beta taki au poli risha of to patiënt op je ofen. Dus na eigenlijk na gewoon voor fee dat je eigenlijk zou kan doen die a de sama voor abenaland. Daarom ik ook dit initiatief en nou wande dat de ook doen. Awa hi groep. Awa Ja. hier groep. Ja. Dan tide we taki o kanisi matali si da we sa makato motu. Ja, a vraag ja kwa ni se wan wasa ma je bower taki a como ta fancy se de fancy dat er toch denki piki somo anders over a vaccinatie in die zin taki den se finel de so happig voor te ken ik dat a wabi contact aan a Franse collega's dat a bower ja kan de kai berust op waarheid sa sama ja is in de kon. Dat me sabi. Dus eigenlijk ja, Allah makan tak was aan die mak. Yes. Zelfs aan de mensen heeft je goed ik heb een vaccin. Au me fude gua France go te. En mi denk ik, if you look at Frans Guyana, den vaccinatie, dat je van aantal samen die teken vaccin, dat betekent moet aan dat is. Ja. Oké, goed. Want aan actie die qua initia, awasama die etaki ena suikerpatiënt. Asa wakago gewoon ke fade balje kai sama ya dan ago teka vaccinatie sonde fu bokwede. Asa go gewoon. Je sa de smape, te abi suku. Je habita onderliggend leiders, je habita siki, die kan me kei soaki. Dan belangrijk is de vaccinatie. Want net zo dat je toch alleger voor jou. Belangrijk aan moet aan dat te abi suku siki. Dat je abi want to soaki san ja die siki. Ja, imo kisi infectie mo makkelijk te abi suku siki. En zo je te abi want to ta siki tu. Je mo kisi infectie dat je fa covid kwa you. Ao mo tanga. En vooral a suku siki. Ja, dus voor samen vele, hè, dat je te jabi siki bijvoorbeeld jabi hebulu, Yes. voor jabi sukuski, dat jam te kaspoiti, maar eigenlijk kaspoiti na juist die samade, want onderzoek is zo taki, juist de samade, voor de kisha kofe, au mo waka kofe. Ao mo ki. Dus dan juist de samade, moet je teken aspoiti. Ja. Oké, dat je geldig of code begint ik aan telefoon ja zo voorzien. Kita kan bagili. Hallo, jij niet? En waar je van hem? Aimo, welkom. Je moet de zo van die naast doen. Ja. La nu am vraag die. Posibil als de van mij de jas toch? Surtout ce qui de sama sabi da jam ke jas wana me yo asa ta ki for be kan le bapala sama jam te jas poiti wan jadi isna selikan no option ma surtout ce qui de sama sabi ende ki ba jam go jas poiti. Ja, dus even correctie. Dus wat taki even ja bij zoeken, zie je hem goed te kijken voor je. Dat je juist in goed te kijken. Dus hij bedoelt taki even de vastgesteld dat je bijvoorbeeld even ja die kanker ja mag teken sevi. Dus even bepaalde ziekte die ja moet teken a COVID vaccin. Eigenlijk de ja de kan je relatieve contra-indicatie dat want dat je mag teken aspoiti. Bijvoorbeeld, je teken was aspoiti kaba, maar wat voor de san die jij aspoiti die degi, die allergisch gen, dan een dan je dat je dat je hem teken aspoiti want je kan kiezen een allergische reactie. Heavy one. Ja. Eigenlijk had dat heel hè. If je dat heavy allergische reactie, afgezie. Ja. Nee. Ja.
Dus Theo go te gas poi di wisi den kai contacti bijvoorbeeld die deve vaccineren aan pesi imgo. Theo na ko onjo ga bila den spoiti. Jo poti aan pesi da jo takanga jo stel you want to fra en yumde el to in tegi den sama alasani. En daarom heb ik een vaccin, een vast bureau PD vaccineerd ben. Ja, want die hebben zo mensen maar zeggen bijvoorbeeld dat kan je nooit hebben een allergie, maar heb je allergie. Toch? Maar zelf de abisan je hebt dat efficacy is zo'n allergie, van de moe, je hebt veel komen op de ruit. Maar tegen je een interview, je stel je want te vragen en dan je sani, je vaccin. Omdat eigenlijk meestal in abi fusiki die taki ya mag gebruiken een vaccin dat denkt hoe te zijn allergie ja zo. Adesande dan je taki liever ja te krijgen. Maar de tego zeker je te kan interview dat je actie alla desanya fini voor je dingen ja spoiten. Ja. Ja. Tidak. Of kan je, alleen dit pada sama dat je bepalen sama na draken ja, die COVID. Asama ada tak ada COVID, maar hij taat sama, maar sama sabi. But itu asama apa sabi dan saya kira sama na do, de kata na doang, because aksya sama fra kong bena di mana, onda sudah pemo. Ja, maar omdat je begrijpt, de mogelijk veel onderzoek fotografie. Also, enige wat je in sabi na teken contact aan stof, als we allergie ook. En allergie naar die vaccin, is dat bijvoorbeeld naar data. De data geven antibioticum de na deze vaccin. Waar is die ding? Die is allergie. Als aan de, sama kan je even voor dat. Maar vaccin voor je voor boso allergie. Je nu tegen sama of hoe laat je uit, bakat ni kata so. Sanja ini apa ni? Alasang de sama mago tapi tak tidak mampu ya. Sakeras adi siapu. Tapi aspolisi. Bila dia mah itu capolak wang proof kone. Ada standar, Allah sama saja standar. Because dia mahu ya awak me komandasi, okey komandasi pun dah posisi digiteke. De budget testa ta sama ku pos. Ja, oké. Ja, mijn begrijp je. Sami. En a confet ya ala sama musami taki confet na wayele problem. Awayele feti na demonis. Awa demonis fet. Oké, Mo, mijn begrijp maar ja, denk je dat de na PC voor geestelijke dus me denk ik over PC de kan het wang pastor of wang pater kon dat PC de. Maar die antwoord op de laatste vraag vie. Goed. Alright man. Yes. Dus eigenlijk dat meer kon na PC van asanding be taki bakataki. Kanga te aite. De patiënt kwa data. Futasiki. Eu tenho que tentar que na desse, tentar que abunde dinheiro. Mas a COVID vaccin, dat de ons hebben de piki ingrediënten die jij nu. Ja. Toch? Dus, maar je begrijpt aan de ene kant vanwege a fake news idee. Maar nu, a vaccin toch? De night take vaccin gewoon, ik ben bijvoorbeeld verder te deze, maar zo wifi dat je dat ding. Nee. A vaccin, je onderzoeken voor zich, niet, wat piki groep. Dan is dat je dan ja, alleen jij ook maar wat zeker. Dan je zoekt allemaal gaan groep dus je hebt die fase 1, fase 2 en fase 3. Fase 3 dat je potje dan nu allemaal gaan die groep kan de en 40.000 sama zo. Dat de onderzoek aan en dan is het oké, je onderzoek af vaccin ja. Hoe lukt dat die? Sama die kisheng, anga sama ja kisheng, anya groep voor de sama die kisheng, ushitaki. Minder sama edede, minder sama ekishasiki, en minder sama isiki ernstig. Dus, a vaccin ja, hij wordt. En dit aan dat die, nee, denk, go aini, dat je kan gebruiken. Dus maar voor jou, hoe nou gebruiken deze, maar op het moment dat ze niet geeft aan dat je kan gebruiken, toch? Dan ja, if je hebt je overtuiging, dat je gebruikt en nadat je probeert voor gidan sama no asabi because of lezen na asabi di nabi ne meke je fele toch dus no zou je doen na asabi we gidan sama voor den sama voor staan precies sana asani taki na check jainya a vaccin
ma sono in sostanza se vie vetaki na koni mai mi cobra ki fustan bika o men chep de ma pocha nya bata de dai na ishen no de taki ba go yo poti magneta ita pa na o sanye holi fasi ma te fi na fi asani ai ni siki do da de ki taki a kanto dus mi taki baka en mi bron na wi ha o betrouwbare bron fujanga no de vaccin, de keurding, de onderzoekding. En dit de keurding goed. Nee, dat de vaccin ja de sa gebruik al die sama. Nee, de gebruik no sa de do. Ja bi te gebruik a vaccin. Je giwa nummer taki. If je gewoon bijwerking, die na nummer ja door, zodat u kan verzamelen informatie over fase die wakka die gebruiken. Dus dat is de nala tablet. So de ding na ja vaccin ya wang. Ya mi wan futa ja bale ataki. Mi na bibi taki. Isabi eigenlijk so mesa mai taki piasiki komoto. Eigenlijk ku pasa fase de a piasiki komoto. Asiki de no. Luku taki falo como poder. If na demon, if na biologische wapen, if na san. Helemaal. Dan ja, dan baka tu sa luku fa fecha nga san de no afuka ja yu ya no en betaka abigin taki te luku no da la ja to se fu kan de ja bi wan ta si fi pe bem go ya bi o de ma to su fu pe ja de figo bika covid paciente ja be di to ye si fa isei e fu mata sa madea am guarda ta poi guarda ta bika ala so tu beperking de dus eigenlijk onwani kom op uit de situatie ja. Want voor die na situatie alsof het 2023 voorzien, die taki I know me, me bibi taki me te vaccin. Dat is dat ja, ook sama de kaba. Bika to ya li pasali so mari bete ki vaccin ya de. Dalam ik aki sama taki de wak me akne saya wani. Dan wat if je wakti da man si wasani. Dan maar no ishika ba me sama de na sikia. Yes. Bijna 20.000 zoveel sama kisi COVID. 600 zoveel dede. Toch? Ja. Iedereen vaccineert ja zo. 100.000. 100.000, 200.000 sama. Dat 600 sama. Dus dat ik daar ben gewoon met elkaar Ja, sabi na wasa mari de ku vaccin. A vaccin woko. Ja, ko na telefoon. Kintaki anga bagiri ijaini hallo. Ai go mooi. Na se funzione ai gordo. Ora sta mangiando tutto. Io si fa la sana di asco di cambiare fele, mi ha che numero 1. So, sana fele di fele. Na non contatto di che all'entanga mu a mata da a voglio ma willi bisa manai voglio tutto. Anya bigi, de stani di debe ya kurt. Ma no, na san debe ya kurt mo, da ki sawa. Isso. But se vede aqui, ona fanka tadi ngai kustai, ona fanka of idea of standard. Tawani ta kia ukuli. Ijai serve. Ini datu ataki defi sefi. Na sono. Como yanga sama anda taka mate mai defi sefi. Ika teke ba sefi. Nile kademi le ika. Nee, ja lei. Como ngupati. So, da minha gente só tá aqui, sai de me querer, mas tem que uma vez ter tempo de ter na cana, alaio, na viaco, o de só para o ET, para como que acha coisa, né, tam se de piqui, o de só para o ET, pedo de banco, quando ali, da pena da de chamar, o de só para o ET, não vai ter que chamar de de já sabe piqui, já sabe leite, de na espera que minha e dos den atani de já com a faceta dele. Esse é um problema, o BT que a aproximação com polio libitama, aí na sana, na lei para política. A política é lei para falar, dos atani de o qual e o soldado está aqui aí do e tem bali uma pequena mata que do minuani, ou que bali dessa marita que não minuani do atani. Nha pode nem de aqui ao e casa que sai wani. Aqui você quando é chamou, a ver se a governa me deu ani gomi. E fácil o ani da tem que estar aqui a mudar, da o chuto da tá cangue se da tá que o quê? Me ao bem me cá é de isso. E
Dus als je van de legert, ja, doen we breed dat je de bush van deze, maar goed de lady en zo, we gooien dat je de tontaken, maar de happy, maar a politici polio anga koli gediaini. Dus dan unai vertrouwen dan wansani mo. En is dat betekent wansani die ba. Wansani, maar tegen wansani die weet fanye koda yeta kya engel. Iye, ne gadu to, dem sorry takini taki gona sebe. Anga di bibi takini opoti mwadi da bi opoti astonda olufu sama olufu. Dus ali alasan yung test ko, dus nung mga test ko niya ko, awi asanan, daw mo pube ko idane, mo de wan burger oorlog, bikaw umulibido ang gaustefi. Ap moni abit tuse, toch ameday, imusabi ta kinoy tiyo, kende wan sani 100%. Teke, de mo meke wan wergide en de mo waardeerde. En dan die nog teken toe, de momenten waar we en waardeer de hoofd toe, die zou dan maar kan je niet staan lijnen. Dat is niet dat je moet kijken. Nou, wat ik heb, heb je een temde, alle tijd dingen die dan niet zo tijd doen. Je was maar goed, het is dat je al zei, je gaat niet zakken. Je gaat naar die man, tegen doos is het hier. Als dat voor de server je daar. Maar die zie doos is het. Als dat voor de server je daar, dus alle tijd dingen die jou weet hoe je maakt. Bukan salah shoot. Oké, goed. Wat reactie op a relaas van mevrouw Kawina Oman? Dus eigenlijk, ja, al ini man je pakt ze, als je het maar na voorspelling man tak eigenlijk wat ja, zo hoe die deze maar die taki jawani, dat die ja boy daar denk, bika bien standpunt kaba, maar deze maar die abi informatie van ons en de twijfel en de wanisabi, aden dat die eigenlijk aden afdeel daar, voor die informatie die ding abi van ons voor de teken de moslui. Isente we tak ya yo kai doen tak we ding was maar wanneer informatie voor die teken juist te moslui. Amma tak you ansani, maar sabi to lezen na denk je van hè, ataki eigenlijk ja de dat leeftijd ja bi door een bepaalde leeftijd maar dat is maar fake dat aki te ikija sikiato anaigo om yuwa en dat betekent dat ik je opoti bijvoorbeeld in quarantaine of isolatie maar is dat kisha sikia dat you nice pang ai libi maar igo dat igo bus met wan sama die wel in Spanje libi toch alles aan je wanneer nationaal toe, maar eigenlijk wat we van doen we naar elkaar toe, toch? Dat je een keer met je alibi makanda veilig UCZ. Dan wat poitaki ja voor die mina is pandam je libi van wani. Even bij de kotaki nee, igo ija PCP wanneer nee je daar hypocrisie ke van wan sama nou communiquer. Maar if je sama mindi, dan de taki mo liri kenya ngasama. Dus dat soms wel niet taki, maar ja, in iemand is vrij. Ja. Maar wie eigenlijk, we maken het op de sama, die taki, meer twijfel, meer informatie van nodig. Dat is allemaal doen. Ja, was maar die kisi corona, aan het kerstpootje te, a herstel kaba, sama dem do fa amugo omgo miti a vaccinatie amugo teken normaal of a bepaalde termini ja moet teken fosha teken eerste prikje. No, ja, een keer fout dat je dan, ja, corona comité, ja, weet ik het prikket. Dat je skim meke de antistoffen aan, toch? En dat je kies een vaccin. En dat je als maar die kies corona, weet ik dat even binnen voor, want de zijn jij niet ziekte, a pisje op corona nou kies mo, maar die komt mo weinig, toch? Dat binnen 4 weken tenga sigisi mum di kisha corona i kan boteke wan spoiti wanda je meke den san ko mo fo ai ni siki en dan na wan spoiti na mo e kisi dai na fo kisi tweede spoiti mum maar if wakti baka sigisi mum baka te kisha corona da yo kisi tu spoiti tu Kovustein boom asama di kisi corona pasa kaba ja
fu ago tussen fo wiki bakaja kisi a corona anga sigisi mu dan wan spoiti na mo. dan wan ko do spoiti na Ja, maar de corona ja ik heb in eerste spoiti en dan moet spoiti want a vaccinatie voor corona a mo hebi bo awan ni be kisi se fi kada cha wa swaki wan ni kisi. Dus dan desma pe kisi wan spoiti na mo. Maar evitan I telling que tu spoiti to a corona se ki fiu plus awan mas tá muito que sigue esse mundo da asan saka soda tá aqui a bif que se tu spoiti bapa tu tapar ni fo ape. Oké, goed. Mova we wan tasama ik ja opmerking ja so taki natuurlijk ik kan teke as poiti ale teke fa eigenlijk hoe taki ja so ka taki anai taki inau sikigwa datausu mana eigenlijk voor holi i pikizo tanga ik va leg uit dat de antistoffen tiny siking akan holi de aan maar te te kas politica ba maar toch u kisitaki sama balande cha ise nog detail de sama taki ala den sande de yete dus sana aga effectiviteit. Ik was maar kisi meestal dat kisi was spoiti. Daar ben je nog niet volledig gevaccineerd. Oké. Dus ja, door niveau het taki kan niet ook qua isi. Teki shala le tu da kan sa permo want dat bij dat je volledig gevaccineerd dat want dat je aantal voor de soda China skin view a voor zodanig dat je teki zijn in auto isi. Ja, kan toch? Maar is het allemaal dat ja. Dus eigenlijk dat Taiwan look effect van spoitje ook. Ja, moet ik één op één. In de taki one groep sama vaccineer. Anja groep de omen sama gwa ise. Juist. Dat je look van groep die nog vaccineert, omen gwa ise. Dat je schaf verschil duidelijk. Ja. Want die sabi voor me taki ja zo. Denk ik was ons sama immuunsysteem allegre voor die ding orde. Dat is maar ja wist je kies spoiti. Ja, kan dat je kisi akisha corona toch ada ise. Meteen dat je bijvoorbeeld maar ja en dan gewoon HIV, want ze maken HIV. Maar immuunsysteem is vernietigd, maar dat is niet oké. Dus maar ja, je kies HIV, dan je kies klachten dat we kan je AIDS. Ja, dat is maar het immuunsysteem hebben. Ja, dan kan dat je kies als spoiti wel, maar toch tegen kies je COVID omdat dat immuunsysteem is slecht zodanig, dat je toch niet balans is. Maar je hebt meer voor vetti moet je tegenover de vaccinatie, dat is zeker. Maar ja, oké. We zien eigenlijk hoe dat ik zo go naar PCD en de nieuws squad zit vooral Nederland. Je volgt dat een stijging bevinden plaats. Baka die de sanyopo en IBE sanyeke na a Delta variant party onder Samadi be gevaccineerd. Delta variant jamicha sana yaite maar is je dat die campagne een rol ja zo toe? Of sa Delta variant? Ja. Wow, kon dit? Delta variant kan omdat zij de de variant teken omdat zolang je grens op toch dan wanneer ook look a COVID ja dus ja COVID begin ko eigenlijk maar 20 hè. Eigenlijk hoe denk je nou ja ja wanneer ja do. Die meer ja Nederland, neemt dat ja kaba. Die meer ja Franse neemt dat oké. Ade koos be maar toch. Die meer ja Nederland neemt dat ja wacht je do ja werkelijk. 2 weken nadat het in Nederland was, ja do in sana. Dus je voor je dat a Delta variant jij niet in buurlanden dan ja, hoe kan verwachten? En daarom eigenlijk niet vind dat je nou is dat je de gevallen drop op je zo. Dat u hem tegen afgelegenheid ja zo om te vaccineren. Because once aan deze maar opmerken dus maar de afgelopen periode. Dus doe je vaccinatie ai nu een golf. Toch? Sama is ziek. En dan is maar taki. Na vaccinatie? Ja, nee, dat door de niet volgende vraag. Maar omdat ze na zijn vaccinatie begint eigenlijk een golf. Toch? Dus dan eigenlijk vaak dat ja, dat u bent gevaccineerd dat u dat je nou tafels. Maar ik dat je Delta variant kon je beginnen omhoog, maar dat zou je na Delta variant na vaccinatie. Nee, weet je. En als mevrouw weet zo dat ik was aan niet, als ik hem boem. Dat is aan wat dit of wat. Look hoe staan dan toch?
Wamu si o sefi mo geweldig in de fout. Fu sani wabi van nodu voor werken aan het buitenland. Unabi gegevens van nodu voor onderzoek de sanja. Bijvoorbeeld wabi voor werken aan WHO informatie. Na COVID waar we alle den deze die we hier samen ja. Toch? Na het is aan de onderzoek ding. Na grote studies die man doen, toch? Dus en WHO dat is nee, nou we bron. We willen goed dat oké, omdat de man onafhankelijk de man is dan. Beter niet vallen voor jou dan fout dat je fout. Maar ik gevallen voor een kwakzalver. P is dat in mate na no zekerheid. Want isabi sa de sana ifegete. Alla de ta desi di wabi. Alla den desi, alla de ta vaccin. Na precies als we WHO ja keur ding goed. We gebruik ding. Unactie ding. Zo voor de vaccin die we de pikinenge ja. Ano zo lang ade. Bijvoorbeeld hepatitis B. Alla baby die geboren is kishenunu. Pas 2005 begin ges anisana. En is afzijde wat man fetik ping. Omdat de taak kon de begin kaba. Maar hepatitis B na een virus again toe. En een virus op je voeten maar sabi. A besmettelijk mo HIV. Wie een keer data verpleegkundige, alles maar je ook niet zorg. We kiezen vaccinatie vinden. Omdat als sweaty vasama a patiënt nee kan geven kawa. Zo erg gaat dit. Toch? Dus alles maar tegen studeren voor data voor verpleegkundige, je kiest vaccinatie de. En hoe sabi zij de weteken. Toch? Omdat hoe sabi. A hepatitis B hij valt liever aan en op een gegeven moment unabi deze vindt toe. Deze viade na jepi tako. Dan kan sani liever helemaal ik kies liever kanker. De was maar was ook dat je asanya insana. Voor een vaccineerde piki wat die van mabing eigen baby. Toch? En ik unabi deze vind. Vanaf 2005 we ging. Was maar sabi nou was maar klagen. Ja, inderdaad, want verpleegkundige, ik heb opmerken dat je nooit een paar wat maar actie naar je baby kon dat je zou even vinden zo toch piki zo toch piki sana piki ja me kisi piki voor situeren ze pe we vinden zo een prikje ja be geboren dat zei ja waar jij vindt prikje nou was maar hij tak je was aan maar zou we vergeten toen nu niet al jij nu aan bon tapu pe ja internet ja bi app WhatsApp na mo awang sweet is ani maar na wa pret mo ni sani kaya go om siki is it te was passa ja so in Amerika fa ni China of pe binnen 1-2 seconden ado voor hier gewoon tapu door sanya dus wat dus maar kan volg alles sani en als maar kan make sani toe voor cent sani dollar zo toe sani ga nieuws ja voor ja no bede 2005 internet bede kawa bede WhatsApp bede dus maar besap dat je zo sani hepatitis u me ken bekend ook toevallig ben ook dat ik gebied heb dus misap dat je me ken bekend ook bona sani eerste prikje pe maar niemand heeft er een punt van gemaakt. Dat na enig verschil eigenlijk nu na COVID zijn ja zo. Voor we sabi ala de sani plus ala de false one toe. De false was zwei party pop anya a party maar echt bewan sefi. Oké, goed, we gaan naar het einde. Daarom denk ik dat je tapa algemene lijn beantwoord een aantal vragen. Natuurlijk die we met een afspraak. Ik heb ook dat je voel na tasama ook kom. Dan per vragen DTD kom. Maar sang au advies komt na a dipi pesi fuati gibuskone omdat dat in arida ik heb ook dat in a begin dat a commissie dat in ja voor gesprek doet ik contact die leg me uit ook toe zei de week buskone ik vind van nodig na zeker a lage vaccinatiegraad a wie ik buskone picking ai ni sana meke udwasanya sana bos ko komt ja dipi fuati gomiti de buskone sama fu begrijp en verstaan apisitoli van vaccinatie. Mi was kopuna, mi denk dat ik alles sama bia recht voor me een beslissing is safe. Mi denk dat ik moet doen, was maar te kijken wat aan ja wani. Maar wanneer mi wanneer dat te kijken beslissing afwe, I moet sabi voor saidi.
En wan fu de sansa o sina taki fu bikare sama iko apoli ko aksi fasani. Fu de bos konde sama teke wan bos lessing op basis fu sansa de na bi sa ano true. En a dati. Mi wata ire sama taki me bo khay son sama wan lesi. To a sansa matai gide asale si da de teke taki ora aso. Taki me ke de kisha khaligen heet ja. Fugo aksi. Ja mo aksi den buurvrouw. Ja mo aksi sisa sefi. Ja sabi asama fe. Me ke agoni o sudata. Me ke agwa wan deskundige dat taki me abi so wan aksi on voor vaccinatie. Taigi me ba so asani me ye. Taigi me ba. Dat teye voor wan deskundige wasama di sabi fien dat teke beslissing. Want soms tama ja bisa natuur na data de taki de nou teke vaccinatie op basis voor de eigen saniteit sabi. Toch? Altijd anya la sani ya bisa mandir taki miawani ngala fa de sabi ala sani. Mana de beslissing amar. You see? En dat ja mi bosko taki meke dia teke sani di de ye. Maar meke den go dat de actie was maar die sabi dat de teke dati fu meke a beslissing. Want dat dati mi wan. Okay. Ko ye asama jebelia kinda ka bagiri hello I jaini. Kenapa kalian begini? Kenapa kalian ook tidak juga kalian dapat? Beki ada terjadi desma. Salah orang nak alih dengan desma kita di sini. Nogmaals, actie. Alih en oorzaak die desma kita sini. Maar dit is maar de editor wordt het op. Dus die WhatsApp a reden zei de men desma kisa siki. Ja, nou, dat je het daar voor de kisa siki deel. Amo analyseren dat het leven na. Oké, thank you. Ja. Ja, dus eigenlijk, ik begrijpen, dus eigenlijk hij dat je dus omlegt, dus maar uit zijn aanleiding met denk ik, dus eigenlijk een vaccin met denk ik. Maar oké, we potja nadruk eigenlijk tapu aan vaccinatie, maar het is heel belangrijk dat die tjanga uno kisi we taking a 70 tot 80% sma die vaccineer. De maatregelen, de mohana maatregelen, dat je imu wasiana, imu weju mondkap, en imu holle afstand. De maatregelen de imu holle altijd, want na in geval dat je na vaccin, je paard jasiki. Because ik ja ja vaccin. Ja, poi vaccineer was maar tide. Dat je zo apet dat je vindt dat ze maar apet dat je COVID kaba. Juist. Dus je normaal contacti, adim vaccineer dokter alleen die neemt je in contact neemt kisi COVID nee. En als aan jou gaan samen voor samen die gasko, bibia zijn de mij bijvoorbeeld dat je nee. Als ooit in nasiki jij niet. Ja, boy kisi, je kan kisi klachten vast boy maar nasiki jij niet. Ja, boy bos met ons samen. Anga boy ti. Mozo na was sama bubes boy daar bos met alles samen kaba. Toch? Dus dat is wel belangrijk zijn dat je alle tijden dus maar moet denken aan de maatregelen. Oké, ik ga gelijk naar afronding. Boskopu commentaar ik bovati. Gide buskonde sama aba vaccinatie. Oké, mi boskopu eigenlijk sentja taken kaba dat die eigenlijk die vanuit mi ati wabi abi fusto ya so bekant aki nke oluku gewoon sama wani dan ateke sama ateke la asani maar isabi vi enke buskonde sama ke oluku alasani dan alguien que wete een probleem to yo taki disikia na mo ni bana disani so probleem ya na mo buskonde sama dus nou akoya ook de taki vaccin moet tegen de taki na groepia so na demo en zani dus mi boskopu na taki uteka informatie you ja en uteka een besluit sami wani taigi den samadi taki ya wani teka spoti de zeker taki ya wani tegen taki nago teka san fide fu potja wanta sama want dat je pas dat ya bisa ma di wani teka spoti mata sama druk de
dat je fi teken na disi of na dati. Fika asama, meke asama se teken bos lui. En je taki, fika meer kwam pokwe da taki abeter mi dede, fa corona, dan teke aspoiti. Denki aan de sama fi. Toch? Denk je, jam luku na yuwa, maar denk je de sama fi, denk je de piki fi, denk je de gaan sama fi, die kan de jawande, de kan de yuwani, maar jawande. Dus dat na abos kopu sambo wani. Oké, goed. Dat bede dat Erik commissie aan Cynthia Alendi die bede awi enya studio voor takja ba COVID-19 een aantal vragen konden beantwoorden ook toe maar usaptaki a COVID saniaso na ibi yu nyuang ekwaini dan wanga de mekya mofu kabataki den wiki de kwa ufesi ogwegwe mekya piki afspraken te onten de kombaka of kande taal want bikade takja wan hi kuludende dan de kung fu epiki de vragen voor je ook toe. We potida sisa lendi ang bala commissie voor a moment you be teke pacha ngauya dan if one sande kan je even sataking sana sande vaccinatiepunt no. Ja, dat is belangrijk toe. Mi belang geven mij voor de sama voor pond dat ik zaterdag 31 juli je vaccineren na Asatalia kwaya Nieuwe Zorgweg nummer 6 naar Pond Boiti vanaf 10 uur janga voor u dus maar kan gape voor vaccineren asanya na sturen aan Alliance Club kwata organisering en tegen je ID-kaart of je rijbewijs. Oké. Even herhalen, jij je ID-kaart of je rijbewijs a vaccinatie sanvi bejanga bokode taki mukomoto gwa AZ of PCS of politieopleidingscentrum no akon chai ni you. If una even yo say kai go dai kombaka a Japan say cricketveld no. Nieuwe Zorgweg nummer 6 Pond buiten. Pond buiten, Nieuwe Zorgweg nummer 6. Dat je SATA aanstaande. Ja. Ja, dus dan is a guape, dus alla de sama bijna vanaf Efram, Dailon toe, goede verwachting, nieuw weer, bakanda, dai kon kai ranguya se fianato, biusa gode, fugo teke as poiti, du heb ya kwa nieuw jaar dan, you moet meke kobolo ikifie. Esu poti wanto mo da masa commissie anga sisa lendi, fu you be wani teke ting anga wi aini as studio. Ja? Oké, goed. Dat ben de toe dat bij Abi en ja studio die piki den verschillende vragen die stel en tenminste die wan piki zo gerust gevoel aan zekerheid en die busy kego abana COVID-19 vaccinatie. Usabita kisama eta Abi issue mag Abi easy alletike van dit dat heeft taki do engi no manja nyasania maar awan verplichting. Na sani ambe taki ala de di metaka ba COVID-19 so sama na ilo bien. Ma mi no denki taki den bus kone pikin fui di deke data di abia a kennis a inzicht voor sidesania dat die se vio tampu da de koli da de holu voor de gek de ma bio taki. Noto dus u breed taki de kwauya en de dila informatie aan awi. Anderzijds, de normaal doen voor teken toe. En dat je van bel de mangi de inzichten, de mangi de denki van de sheng asani. Na de gia informatie, ja. En meko lidanga informatie teken godi doange wekiange tampo ai tombange wasi chobosani da ye pakise ya toli dan meka sakagwa ini siking. De fukaba da ye meke wan bumbos lui di bungi yosefi. Uno la sani moso u denki taki u sluiten mooi af aan oproep die a vaccinatiedag zaterdag aanstaande die ja Nieuwe Zorgweg nummer 6 a pond letje en ja ghetto de ma biotaki dus meke gebruik voor a gelegenheid ja ala de tatoli tama usataki den fini toli de want wan lotoli de jum bespreken te matama dan wayu bakadina u debaka aini akintaki anga bagiri. Ti de neti half 9 wabi gongo saboto TV 8.5 Pederik Samuel ja vliegende reporter amaitaki anga desama fu stichting Liefdevolle Handen belangrijke stichting
die leveren een bijdrage ook toe naar verminderen voor geweld tegen vrouwen. Want abi was zo open dag pe de sama je abi fuka voor de zo toe want dat een probleem ook toe los van COVID. Dat dama ita kya laten die ding sama je lockdown ya je amai mo ping ya man. Ala de sande isa kisi ruimte voor gotaki den toli de toe. Dus dan je moet lukken die neti en ook toe aitaki een uitgebreid gesprek aan edeman fustiwe waar die edu buurtwerk aini pond buiten Wintiwai en omgeving. En zeker ook toe we teken een kijk sampasa aina nationale assemblee is dit. Tetama aan een nieuwe aflevering voor Kintaki aan bagri. Mi lobby holi usevi mooi dan we met je usevi tama. Ja, en rond 4 uur die de bakken na astem van Voluku een herhaling daarvan. Deze matapa staat je de mening aba na uitspraak van een constitutioneel hof over na gewijzigde amnestiewet. Ja, dus we check dat. En dan we met you safe. We go right aan DC zo voor Pinas Emmanuel. Ja, dat me vindt op een playlist die me ke waliken. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Kolio baka. Ekonemu boko. Baka mande polio baka. It's nonsense.